Goeiedag, vandaag gaan we samen een filmpje opnemen over keukenkruiden. Keukenkruiden worden namelijk vaak onderschat. Sommige mensen die voegen wel eens iets toe aan hun gerechten, maar dat doen ze meer voor de geur en de smaak. Maar keukenkruiden zijn van oudsher altijd ook voor andere functies aan het voedsel toegevoegd. Want alles wat jij eet moet namelijk verteerd worden door jouw lichaam. Het wordt omgezet in bouwstoffen, brandstoffen en in beschermende stoffen. En dat is een hele klus voor het lichaam. En vooral zware gerechten zoals bonen, daar is je lichaam best wel even mee bezig. Nou, van oudsher werden er altijd keukenkruiden aan gerechten toegevoegd, omdat ze vroeger wisten dat die de spijsvertering hielpen. Keukenkruiden die activeren de spijsverteringsklieren, waardoor het voedsel sneller en beter wordt verteerd. Daarnaast bevatten keukenkruiden heel veel vitamine en mineralen en kun je op die manier je gerechten wat voedingsrijker maken. En dan kun je vooral denken als jij kant-en-klaar voeding hebt, of misschien als je een gerecht van de dag ervoor nog een keer opwarmt, ja, dan lopen toch de voedingsstoffen wat terug. En dan kun je het met extra keukenkruiden nog verrijken. Nou is het wel belangrijk, kruiden die buiten groeien, die zijn veel sterker en die bevatten veel meer vitamine en mineralen. Die moeten namelijk insecten op een afstand houden. En het blijkt dat ze dan bepaalde stofjes aanmaken. En op het moment dat wij dan die plant eten, dan krijgen wij ook die stofjes binnen. Zodat wij ook makkelijker virussen, bacteriën en dergelijke op een afstand kunnen houden. Ja, daarnaast heeft elk kruid wel zijn specifieke bereiding nodig. Er zijn kruiden die je vers kunt gebruiken, maar niet elk kruid kun je gedroogd gebruiken, omdat ze dan hun voedingswaarde bijvoorbeeld helemaal kwijtraken. En sommige kruiden moet je meekoken en sommige kruiden voeg je pas aan het eind aan je gerecht toe. Nou, in dit filmpje vertellen we jullie er meer over en gaan we 4 kruiden beschrijven. Ik ga het hebben over de koriander. Koriander is niet echt een Nederlands kruid, maar het komt meer uit het oosten vandaan. Maar is wel ontzettend waardevol en kan hier in Nederland ook gewoon groeien. Als je de zaadjes in de aarde gooit, dan komt het heel makkelijk op. Dus we profiteren van de geneeskrachten van de koriander. En voornamelijk als het op de spijsvertering draait. Hij maakt zorgt ervoor dat bepaalde enzymen worden aangemaakt, waardoor onze spijsvertering beter gaat. En zorgt ervoor dat schimmels in de darmen en in ons lichaam ook worden aangepakt. Zeker die schimmels die in onze darmen zijn, die kunnen allerlei problemen veroorzaken door bijvoorbeeld opgezette buik. Waar koriander bekend om staat, is dat hij ontgiftende werking heeft. En voornamelijk op de zware metalen. En dan kan je denken aan cadmium, kwik, aluminium, dat soort zware metalen die we binnenkrijgen door bepaalde voeding, bestrijdingsmiddelen, maar ook via de lucht, dat we allemaal inademen, de uitlaatgassen en dergelijke, vaccinaties waar ook zware metalen in kunnen zitten. En deodorant is ook een hele bekende, de aluminium die in de deodorant zit. Die smeren we onder ons oksels, maar worden dan opgenomen en uiteindelijk kan het komen dat het in onze hersenen gaat zitten. En dan kan er allerlei ziektes veroorzaken zoals Parkinson of dementie. En koriander die haalt dat uit ons systeem, verbindt zich eigenlijk daaraan. Er zitten bepaalde stofjes in die zware metalen aan zich binden. Waardoor dus dat afgevoerd kan worden via de ontlasting of via de urine. En er was toen een onderzoek geweest van een meneer die had dat gedaan. Die had een bosje koriander elke dag genomen. En binnen 2 weken was toen die zware metalen waren eigenlijk allemaal uit het lichaam vandaan gehaald. Dus doe je er je voordeel mee als je gewoon regelmatig in het eten die 14 dagen lang een bosje door je eten doet, dan ben je al een heel stuk gereinigd in ieder geval. Koriander, niet iedereen lust het. Hè? Het is een beetje een rare smaak. Ik weet dat toen ik het voor het eerst at, dacht ik dat ik dreft aan het eten was. Niet dat ik dat nou heel vaak doe, maar soms gebeurt dat wel eens dat je per ongeluk wat afwasmiddel in je mond krijgt als je aan het afwassen bent. En
Ja, daar vond ik het naar smaken. Dus ja, je kunt er van alles mee doen. Je kunt er een pesto mee maken. Ja, gewoon door je eten. Vaak zit het op curry's, hè. Het is wel een kruid wat je op het laatste moment moet toevoegen aan je eten. Je kunt wel bijvoorbeeld de steeltjes snijden en dat alvast mee laten stoven of iets dergelijks. Maar de blaadjes moet je op het laatste doen. Want je ziet ook, weet je, nou, deze hebben we net een kwartiertje neergelegd in het zonnetje en het is nu al helemaal slappies. Dus kun je nagaan als je dat iedere keer mee zou koken, dan ja, ziet het er niet meer uit. Ook invriezen is wel een beetje een dingetje. Er wordt altijd een beetje slappige drappie. Maar ja, als je denkt van nou, ik vind dat blad helemaal niks. Dan kun je ook de zaden nemen, die heb ik hier liggen. En de zaden zijn wat anders, niet zo afwasmiddelsmaak heeft die. Maar hebben ook even goed die werking. Alleen mis je dan voornamelijk de vitamines en mineralen die wel in het blad aanwezig zijn. Van de zaden zou je eventueel ook thee kunnen zetten om de medicinale werking te krijgen. En dan doe je een theelepel op een halve liter, kook je eventjes 10 minuutjes en dan ja, heb je een lekker theetje om mooi te zuiveren. Ik sta hier bij een appelboom en onderaan die appelboom staat een bieslookplant. Die hebben de bewoners hier bewust neergezet, want bieslook houdt luis op een afstand, het helpt tegen meeldauw en wanneer hij bloeit trekt hij heel veel bijen aan. En die zijn natuurlijk nodig voor de bestuiving van deze boom. Bieslook is familie van de daslook, van de prei, van de knoflook. En het wordt ook wel uiengras genoemd of pijplook. Nou, bieslook is een plant die je eigenlijk niet moet drogen. Vers werkt hij heel goed, maar je moet hem ook niet te lang laten liggen. Dus ja, oogst hem op het laatste moment en versnipper hem. Je moet hem ook niet laten meekoken, want dan verliest hij ook zijn voedingswaarde. Bieslook bevat onder andere vitamine A, B, C, K, foliumzuur, ijzer, calcium, magnesium, zink. En wanneer je hem oogst is het belangrijk dat je hem helemaal onderaan knipt. Want als je hem onderaan knipt, dan komen er binnen de kortste keren weer allemaal nieuwe sprietjes aan. En kun je het hele jaar, of niet het hele jaar, kun je de hele tijd weer nieuwe bieslook oogsten. Nee, je kunt hem oogsten van ongeveer april tot en met oktober. En zelf heb ik ook de kraailook in mijn tuin gezet. Want de kraailook is familie van bieslook en hij lijkt er ook heel erg op. Alleen begint die in november al te groeien. Dus dan van november tot en met maart, april, dan oogst ik de kraailook. En vanaf april ga ik dan weer naar die bieslook toe. Nou, het lekkerste van de bieslook zijn de jonge stengeltjes. En op een gegeven moment gaat de plant bloeien en dan worden de stengels stugger. En die stengels die zijn dan niet zo lekker meer. Dus je kunt hem dan ja, helemaal afknippen en dan krijgt hij weer jonge scheutjes. Alleen een bieslookplant in bloei is wel heel erg mooi. En ook die bloemen die zijn heel erg lekker. Die bloemen die kun je ook eventueel op azijn zetten. En in het geval als je fijne bieslook hebt, want die heeft roospaarse bloemen, dan krijg je een hele mooie roze azijn. Bieslook verbetert vooral de nierfunctie. Dus je zult merken dat je vaker moet plassen als je vaak bieslook eet. Maar het helpt ook weer bij de vertering van het voedsel. Het stimuleert de doorbloeding in het hele spijsverteringsstelsel. Daarnaast stimuleert de bieslook ook de doorbloeding uitwendig. En het staat vooral bekend als middel bij kale plekken. Het stimuleert de haargroei en het maakt de haarzakjes sterker. En het helpt ook bij jeuk op het hoofd. Nou, hoe kun je het dan het beste gebruiken? Dan kun je wat bieslook met wat olie kun je fijn vijzelen of malen. En dat papje dat stop je in een doekje. En dat doekje dat zet je vast met tape, zodat er niks meer uit kan rollen. En aangeraden wordt om 2 weken lang, een uur lang, dat compressje wat je gemaakt hebt op je hoofdhuid op de kale plek te leggen. Maar dan moet je dus wel een beetje creatief zijn. Want je bevestigt het natuurlijk niet zo makkelijk op je hoofd.
Dus ja, doe het of met een verband, zet je het vast, of met een muts, of ja, misschien met tape. Dat mag je zelf even verzinnen. Ik ga het hebben over de peterselie. Er zijn 2 soorten, de platte peterselie en de krulpeterselie. En de krulpeterselie kennen we natuurlijk wel als op een gevuld eitje, dat het heel leuk decoratief staat. Maar aan de andere kant helpt het juist om die zware eiwitten van het eitje te verteren. Dat is ook waar keukenkruiden hun sterkste kant in hebben. Peterselie is wel een beetje een dingetje, want als je hem zelf kweekt, het is een tweejarige plant. En het eerste jaar kun je ontzettend goed oogsten van het blad. Het blad goed oogsten. En het tweede jaar dan doet hij eigenlijk alleen maar een heel klein beetje blad en heel veel zaad. Dus daar heb je er niet zo heel veel meer aan, behalve dan dat je weer nieuwe planten kan kweken voor dit jaar erop. Maar dus dan moet je ze eigenlijk dus niet weggooien, dat zou een beetje sneu zijn. Peterselie activeert de lever en de nieren, waardoor afvalstoffen lekker worden afgevoerd. Het maakt je lichaam schoon. Zorgt er eigenlijk voor door de inhoudstoffen die heeft. Daar bevat vitamines A, B en C, ijzer en kalium, calcium. Dus eigenlijk zorgt hij ervoor dus dat hetgene wat uit het bloed wordt gedaan aan afvalstoffen weer aangevuld wordt met goede stoffen. Met die vitamines en mineralen. Dus bij bijvoorbeeld bloedarmoede heb je ijzer en vitamine C nodig. En dat vult hij weer aan. Het is wat dat betreft een prachtig kruid om gewoon lekker te oogsten. Wel op het laatste moment toevoegen. Je kan eventueel de steeltjes wel in bijvoorbeeld een soepje doen. Maar de blaadjes moet je op het laatste moment doen. Een normale dosering peterselie kan geen kwaad. Maar ga je echt heel veel tot je nemen, moet je daar wel even in verdiepen. Want bij zwangerschap wordt dat bijvoorbeeld afgeraden. Marjolein is een hele veelzijdige plant. Het is een hele mooie tuinplant. Hij trekt heel veel bijen aan. Maar het is ook een keukenkruid en het is ook een medicinaal kruid. Want we weten door oude geschriften dat marjolein al minstens 2000 jaar als geneeskruid wordt toegepast. Er zijn meerdere soorten marjolein en de bekendste zijn wel de majoraan of de oregano. En die kennen de meeste mensen wel van Italiaanse gerechten. Maar het wordt ook in de Griekse keuken gebruikt, in de Mexicaanse keuken. Marjolein bevat heel veel calcium, ijzer en vitamine C. En hoe meer zonlicht een plant krijgt, hoe sterker de smaak wordt. Dus als je wel eens gedroogde oregano koopt en je ruikt dat, dan is dat veel sterker als dat je het zelf zou plukken en drogen. En dat komt omdat de meeste gedroogde kruiden uit het buitenland komen. Marjolein wordt aangeraden niet te lang mee te koken met je gerecht. Voeg het aan het eind toe of kook het heel kort mee. Nou ja, en de toepassingen zijn eindeloos. Het smaakt heel erg lekker met tomaat en met wat olijfolie. In kruidenboters, in soepen, nou pizza natuurlijk, pasta's, noem maar op. Marjolein helpt ongedierte op een afstand te houden en het houdt het voedsel ook langer goed. En daardoor werd het vlees vroeger in de warme landen allemaal rijkelijk gemarineerd met marjolein. Want dan kon het gewoon blijven liggen en het bleef gewoon nog dagenlang goed. Daarnaast helpt marjolein ook bij parasieten, bij schimmels zoals candida, bij bacteriën en dergelijke in je spijsverteringsstelsel. Marjolein zorgt dat er meer bloed door het spijsverteringsstelsel gaat stromen. Het zorgt dat de vertering beter wordt. Het kan bijvoorbeeld op die manier ook helpen bij verstoppingen, als je heel moeilijk naar het toilet gaat. Maar marjolein heeft ook een ontkrampende werking. En wanneer je last hebt van maag- of darmkrampen, dan kan marjolein daar ook bij helpen. Nou, daarnaast zei ik net eigenlijk al dat marjolein heel veel medicinale toepassingen heeft. Het werkt vooral op de vrouwelijke organen. En dan ook weer die ontkrampende werking bij bijvoorbeeld menstruatiepijn.
maar ook bij overgangsklachten. Nou, wanneer je marjolein medicinaal wil gebruiken, dan is het waarschijnlijk niet genoeg als je af en toe wat marjolein op je pizza doet of in je pasta. Dan moet je hem wel vaker innemen. En dan aangeraden wordt om hem 3 tot 5 keer per dag iets van de marjolein in te nemen. En dan kun je ook denken aan thee, tinctuur of capsules. Maar als je dat wil doen, dan moet je je echt wel verder in het kruid verdiepen, want het mag bijvoorbeeld niet bij zwangerschap gebruikt worden dan. Dan is het veel te sterk. Het laatste wat ik nog wil vertellen over marjolein is over de etherische olie. De geur van de plant kan namelijk op een bepaalde manier door destilleren uit de plant gehaald worden. En je krijgt dan een hele sterke ruikende stof. En dat kan je in kleine flesjes kopen, staat ook op etherische olie. En dat is zo sterk dat je het niet mag innemen en je mag het ook niet puur op je huid gebruiken. Want je zou zelfs brandwonden kunnen krijgen daardoor. Maar er is een Brits onderzoek naar die etherische olie van marjolein gedaan. Naar de ziekenhuisbacterie. De ziekenhuisbacterie, dat weten jullie waarschijnlijk wel, dat die heel moeilijk te bestrijden is. Omdat die inmiddels resistent is tegen heel veel soorten antibiotica. Nou, dat Britse onderzoek dat heeft gekeken of die marjolein daar wel bij kon helpen en dat bleek. En zij hebben ook aangeraden van eigenlijk zou die etherische olie daardoor in het handzeep en in de schoonmaakmiddelen in ziekenhuizen gedaan moeten worden. Alleen is daar helaas geen gehoor aan gegeven. Nou, van de kruiden die we vandaag besproken hebben gaan we een pesto maken. En pesto is namelijk een hele makkelijke manier om kruiden te verwerken en het is ook nog eens heel erg lekker. We hebben ook nog wat aanvullende kruiden erbij gepakt. Nog wat daslook stond er in de tuin, wat weegbree en ook nog wat zevenblad. Want vooral koriander heeft natuurlijk een hele sterke, intense smaak. En daar zou ik dan zelf niet te veel van in je pesto doen.